had het dus ook over Zweden had hij het. En Zweden en Denemarken hebben nooit een lockdown gedaan. En die hebben hun samenleving opengehouden en alles functioneert daar gewoon. Dus hij pakt nu alleen de sector van de scholen eruit, maar niet het feit dus dat de terrassen open zijn, dat er gewoon gewerkt wordt. Dat negligeert hij dus helemaal. Dat houdt hij er buiten. En volgens mij, wat hij dus steeds duidelijk maakt, zo komt het bij mij over, is het feit dus dat door de sanering die hij heeft gedaan, al die jaren lang met zijn ziekenhuizen, het personeel afgeschaft, de ICT is afgeschaft. Opeens komt hij voor een virus te staan en heeft hij dat allemaal opeens weer nodig. Dus wat er moet gebeuren, we moeten alles weer terug gaan brengen wat we gesaneerd hebben, moet opnieuw ingericht worden in een minimum van tijd. Er komen weer verplegers, 20.000 die dus allemaal uitgebonsoerd waren, die kwamen weer allemaal terug op een vrijwillige basis. Dit heeft hij zelf georganiseerd. Deze ramp in een bepaalde vorm, niet het virus, maar wel wat de consequenties zijn voor de hele bevolking daardoor. Dat is mijn opinie hierover. Ik ben een oudere dame van 81, nog een keertje. Ik heb nog nooit zoveel creativiteit zien ontspruiten als nu. Iedereen bedenkt iets. Iedereen is bezig met hoe kan ik het doen? Hoe kan ik het wel bereiken? Wat kan ik toevoegen? Ik vind het geweldig wat er allemaal gebeurt. Iedereen is bezig met, en wij zelf ook, Annette en ik proberen hetzelfde te doen. Dit coronavirus geeft ons de mogelijkheid om ons op een hele andere manier aan jullie voor te stellen. Elke winkel die failliet gaat is een café. Geworden. Ik word er dood en dood ziek van. Ik kan ze niet meer zien of luchten. Echt waar. Dus wat mij betreft mag best de helft wegvallen en gewoon weer een winkeltje. Gewoon weer een winkeltje. Een furniturenwinkeltje. Waar haal ik mijn draad en mijn garen nog? Lieve Femke en Famke, voor mij ben je Famke. Ik vind dat je eindelijk eens twee dingen goed doet. Dat wil zeggen, minder Airbnb. Verboden zelfs in twee wijken. Mijn lievelingsbuurten. Oef, nu nog alle kaaswinkels weg. Souvenirswinkels weg. Weet ik veel wat voor winkels wij allemaal nutteloze winkels hebben. Die we hebben gekregen op het Damrak. Het Damrak is gewoon een troepwinkel. Dus die stad, nu. Zoals die nu is. Oh, hij is zo mooi. Hij is zo mooi. Ga wandelen. Ga lopen, Famke. Door die stad. Ga genieten van de schoonheid. En dan is het onmogelijk dat je dit niet gaat sluiten allemaal. Dit kan gewoon niet. Ik wil dit niet meer. Amsterdam zoals het nu is. Bepaalde dingen mogen absoluut blijven. Die houden we zo. Hou ze erin. Ik ben geen VVD'er. Absoluut niet. Zal het ook nooit worden. Ik vind het jammer dat Rutte een VVD'er is. En ik vind dat hij boven alles uitstijgt en dat het echt een staatsman is. Ik ben heel trots op hem. En ik ben dolblij dat ik in Nederland woon. Maar dolblij. Ik vind het zo goed georganiseerd. Ook al zijn er allerlei fouten gemaakt, kan ook niet anders als je regeert. Maar dit is toch wel een van de beste landen om te wonen. En daar ben ik onze regering heel dankbaar voor.